Hoi, ik ben Chef Stef en we gaan vandaag amuse-hapjes maken. Dat doen we in een klein leuk glaasje. Het is eigenlijk heel makkelijk, maar het is makkelijk voor een feestje. Wat hebben we al nodig? Een kumpje, een schaar, een mes, een lepel en een snijplank. Leuke glaasjes en leuke vlakjes. Komkommer, geruite zalm. Frisse peterselie. Kruienkees. Goed, we gaan beginnen. Ik heb de komkommer al gewassen. De vetjes snij ik er nu af. Daar snij ik schiefjes van. Peterselie door in het kumpje. Knip ik fijn. Ik heb de zalm en de kruienkees erbij gepakt en nu gaan we beginnen met de hapjes. Ik doe het zalm op de kruienkees. Nu doe ik ze met z'n tweeën aan elkaar maken. Dan voorzichtig in het glaasje tillen. Je moest het randje van het glaasje niet aanraken. En achterlaatje een beetje peterselie. Klaar is staan. Kijk wie lekker dit eruit ziet voor een feestje. Tot de volgende keer.